vraag nog voordat ik ga, want ik moet even een vraag stellen. Voor de Surinamers moet ik een vraag stellen. Toen we hier kwamen naar Nederland, velen na 75, dan hadden we het goed, wat beter. Laat ik het zo zeggen. We konden overal naar onze plekken om te dansen, feesten, noem maar op. We houden van feesten, we houden van lekker eten, feesten. Maar we werken ook hard aan de stad. Maar nu hebben we niks. Alles in uw tijd, burgemeester, zijn er heel veel zijn weggegaan, weggevlucht. Ik weet niet wat het probleem is. Nee, kijk, iedereen denkt dat het nu slechter is dan in de jaren 60, jaren 70. Dat is namelijk niet waar. We hebben op dit moment te besteden per individu gemiddeld in Nederland zo'n €60.000 per individu. Dat was in de jaren 70, toen die grote Surinaamse groepering naar Nederland kwam in 1975, onafhankelijkheid van Suriname. Dat zijn maar heel weinig mensen die in die periode het goed hadden. Als je het vergelijkt met nu, wees eerlijk. Surinamers hebben nog nooit zo goed gewoond als nu. Het onderwijs voor Surinamers is nooit zo goed geweest als nu. De situatie is nu vele malen beter dan nu. Alleen sommige mensen denken, toen was geluk heel gewoon. Maar dat was een liedje, weet je nog wel? Dat is helemaal waar.